Sa vertrokken van de morgen de eerste taststellen voor de oefening. Er wordt de komende weekend 2 keer dijs vleien. Wat je ziet is dat iedereen nog wel wat moet wennen. Mensen zijn de afgelopen weken ingevlogen. De Amerikanen staan er wat langer, maar de Europese deelnemers die zijn afgelopen donderdag en vrijdag binnengekomen. Afgelopen zondag hebben ze een duidelijke inbriefing gehad wat de procedures zijn. En vandaag is eigenlijk de eerste dag die tot nu toe goed verloopt. De oefening houdt een soort leven in omjouwing. De lofmacht docht er alles aan om de loodsoorlest zo volle mogelijk te beheinen. We hebben een aantal procedures, afspraken. De meest bekende is eigenlijk de bocht om Marsum heen. Dus op het moment dat de baan 2-3 in gebruik is, zorg ervoor dat op het moment dat je goed en wel veilig airborne bent, dat je dan in ieder geval netjes ten noorden van Marsum heen vliegt. En dan de procedure verder volgt om het zoveel mogelijk de overlast in Marsum te minimaliseren. En net alles rint zoals het mat. Een van de Franse deelnemers maakt uit voorzorg een landingmeidje. Er was er eentje die had helaas hydraulische problemen, dus die is eerder teruggekomen dan verwacht. Die hebben we uiteindelijk netjes af kunnen handelen. Die is op de parallelbaan, de kleine baan, is die afgehandeld. Waardoor het vliegverkeer voor de rest er geen hinder van had en we de oefening gewoon verder konden volgen.